Ik heb een algemene review hier over de puzzel van Jan van Haasteren rondje Texel. Deze puzzel is getekend door Dick Heijns. En het is een ontzettend leuke puzzel, omdat je hier allerlei dingen terugziet die ook echt op Texel zich bevinden. Ik ga een paar leuke items laten zien. In andere video's heb ik nog veel meer laten zien. De kerk, die zie je ook echt in Texel. Die kun je daar vinden als je op Texel bent. Is heel goed nagetekend. Je ziet, ik heb het even met blauwe papiertjes gemarkeerd wat ik zou willen laten zien, anders dan vergeet ik er een paar. Het albekende Ecomare natuurlijk, met alle zeehonden die je op Texel ziet. En heel leuk, de tekenaar is Dick Heijns. En je ziet Dick Heijns hier zelf ook op de puzzel aanwezig met het kale hoofd. Firewood for sale, dat is ook een grappig bordje daar die gemaakt is. En het mooie is dat je hier ook de vader van Dick Heijns ziet. Volgens mij in maart 2020 overleden en die komt soms voor in puzzels die hij tekent. Dit is bijvoorbeeld ook heel grappig. Hij houdt hier de pin vast voor de tent. En hij gaat hier slaan met de dikke hamer. Nou, dat gaat vast niet goed aflopen, hij gaat vast op zijn handen slaan. En ja, als je deze puzzel bekijkt, zie je ontzettend veel leuke elementen. Hier zie je bijvoorbeeld ook nog See the Stars. Hier zijn ze naar de sterren aan het kijken. Een rij mensen die staat te wachten. Deze vond ik ook nog leuk. Deze man met een hele berg ijs en het kindje die heeft maar één bolletje. En die is een beetje teleurgesteld. Die kijkt wat jaloers. Hier zien we natuurlijk nog Jane terug en Jane die is een beetje verrast, want het schaapje die heeft haar topje losgehaald. Dus die heeft haar handen voor haar borsten. En hier bijvoorbeeld het jongetje die heeft een zandkasteel gemaakt en de haaienvin die komt eraan scheuren. En hij zegt ho ho stop, pas op voor mijn zandkasteel. Hier ook nog eentje, deze vond ik ook leuk. Hij hier met de schapenwol in de tas en de schapenwol heeft oogjes en die kijkt erg boos. Nou, zoals je ziet zijn er ontzettend veel leuke elementen. Hier bijvoorbeeld, hier zie je nog een boef lopen. Tenminste, het lijkt een boef. Het lijkt alsof hij geld heeft gestolen. Hij heeft een paar portemonnees in zijn hand. Ik vind het echt een aanrader. Ik vond het de leukste Jan van Haasteren puzzel die ik tot nu toe heb gemaakt. Ja, je kunt nog veel meer dingen laten zien. Maar ik zou zeggen, bekijk hem zelf eens heel goed. Het puzzelen is echt een uitdaging en er zitten verschrikkelijk veel leuke grapjes en vaste terugkerende elementen in.